Hoe kun je als ondernemer werken aan projecten die er echt toe doen? Daarom doe ik dit jaar 12 stages in heel verschillende sectoren. De tweede week in het woonzorgcentrum in Zonhoven zit erop. Het was heel productief. We hebben beslist wat we willen doen om de bewoners met dementie te helpen. En we beginnen goed zicht te krijgen op hoe we dat willen doen. En deze week kwamen enkele mensen me helpen. Onder andere een kameraad van mij, Thijs Verolix, een hele goede designer uit Limburg. En heel bende studenten van de Lucas School of Arts komen ook helpen. Het interessante aan deze opdracht is dat je eigenlijk een relatie wil bouwen tussen twee mensen die elkaar nog nooit gezien hebben in het leven. Maar waarbij de moeilijkheid is dat één van die groepen mensen, namelijk de dementerende bejaarden, nauwelijks in staat zijn om hun eigen verhaal nog te herinneren en er nog minder over kunnen praten. En hoe ga je dan zo'n relatie gaan opbouwen? Hoe ga je een verzorgende iemand leren kennen die eigenlijk zichzelf nauwelijks nog kent? Door de blog weten wij meer over hun verleden. Hè. Kunnen wij uit de foto's ook opmaken van hoe zij vroeger geleefd hebben. Nu, het is gemakkelijk natuurlijk om een gesprek aan te knopen. Hè. Dus met een persoon met dementie is dat niet altijd evident. Je kunt wel over het weer beginnen, maar ja, je krijgt dan zelden respons daarop. Maar iets wat zij herkennen en wat van vroeger is natuurlijk veel gemakkelijker voor hun voor daar een herkenning op te geven. Of ja, toch zoiets dat wij blijken van, oh, ze is mee en ze is mee aan het nadenken over vroeger. En dan is het voor ons fijn natuurlijk dat wij weten wie op de foto staat en dat we daarmee hun over gesprek kunnen gaan. De grootste conclusie over de blokken tot nog toe is dat het eigenlijk niet om de blokken draait. Het draait om de informatie die op de blokken staat. Is jij platen ook, hè? Ja. Voor het zorgverleningscentrum is het meest lastige aan de blokken het verzamelen van alle info die op de blokken hoort te komen en om die info dan op die blokken te krijgen. Ze willen een manier die het veel makkelijker maakt voor familieleden om het verhaal van hun familie vast te leggen, digitaal, multimediaal, en om dat heel makkelijk op een drager te krijgen, zoals zo'n blok. Er komt heel veel kijken bij het maken van een nieuwe service en om dat goed te structureren gebruik ik een framework. Je ziet dat hierachter. Dit is het Service Design Framework van het bedrijf Namaan in Brussel. Dat zijn 16 stappen. Het is heel uitgebreid om eigenlijk van je probleem naar een oplossing te gaan. Straks geven Andrea en Niels hun feedback over het project nadat ze een paar dagen afwezig waren en nadat het project in mijn ogen heel veel geëvolueerd is. Spannend. Inzicht dat nu dat blok dient als een raakpunt, een object tussen twee mensen met heel verschillende cognitieve capaciteiten. Ja. En ik denk dat voor de verpleegkundige, de verzorger, dat blok niet voldoende is. Ja. Het is vooral voor de persoon zelf, voor de bewoners, een fijn object. Ja. Maar hoe kunnen we ze oprecht geïnteresseerd maken in het hele leven dat die mensen hadden? Moeilijk punt zou ik zeggen, is het feit dat het
het bestaande, wat er al gecreëerd is, de fysieke levensblokken, daar het gebruik van en de manier waarop ze gecreëerd zijn helemaal in vraag stelt. En bijkomende uitdagingen zegt dat heel het idee verder gaat dan puur een content management systeem ontwikkelen en het herdenken van die bestaande houten blokken, maar dat je echt gaat moeten nadenken hoe gaat dat dan integreren in die context waarvoor we gaan werken. Hoe gaat de familie betrokken worden? Hoe gaat de zorgverlener kunnen geholpen worden om van inspiratie tot actie te komen? Dat is natuurlijk een uitdaging. We hebben hier een vrij lang proces doorlopen van na te denken over wat er opgelost moet worden. En nu eigenlijk is het fijn dat door al dat werk is het heel gemakkelijk om de oplossingen te vinden. Gaat het lukken om binnen deze korte maand echt iets te maken en te testen dat ertoe doet? Ja, ik ga het toch proberen alleszins. Dat was wel een heel flauw einde. Maak u geen zorgen, ik heb er goesting in. Alles komt in orde. Vol gas!